Jeltje Post had Orhoene Vreed de alternatieve Elfstedentocht op de Wijzenzee in eerste rig rieden. De deze voor het goede doel Kika. Ze hellen te jaren met zo'n 130 oren haast 400.000 euro op. En dat bedrag wie het belangrijkste. Het is weer heel slecht op de dag dat wij rijden mochten, dus dat weer heel jammer. Dus net hier van u had het eigenlijk echt heel, die 200 kilometer. Nou, dit wordt echt een bare tocht. Het lijkt het nog wel heel mooi, maar het is gewoon snier. Het is net normaal, dan zak je er gewoon niet bij. Het is prutst, ik weet het al met je kennen, maar het is heel moeilijk dit keer. Het doel van de wien van Kika, dat is wel heel goed bereikt. We hebben bijna 4 ton wiel qua sponsoren, dus dat is natuurlijk fantastisch. Dat is echt grandioos en daar gaat het natuurlijk al om. De tocht is zo'n 200 kilometer. Die kilometers had Jeltje net redden, maar dat maakt het voor haar niet uit. Ik ben sowieso super tevreden. Ik bedoel, ik viel het op een gegeven moment wel. Ik voel een paar keer en ik dacht van ja, waarom ben ik nou eigenlijk vallen? Maar nou, dat is gewoon, dat is weer slecht en wurgers misschien. Dus ik denk, nou, ik vind het wel best zo. Dus ik ga er gewoon een heel mooi dag van maken. En ik ga zoveel mogelijk Ineke en Geert ontmoedigen. En daar van wie krijg, hè? Hey, Kika-toppers! Ik ben zo trots op jou. Goed zo, goed zo. Kom op, hè? Of ze tak komt hier weer op de Reensteenseel is nog maar de vraag. Maar Jeltje zal Savisa weer inzetten voor Kika. Voor het goede doel, sowieso. Ik weet nog net dat ik daar naar Rieden ga, maar ik zie wel even. Dat wordt nog een jaar en dan kunnen we dan weer hier net al even. We gaan nou eerst weer horen en dan zien we dan wel weer.